Rob, the floor is Ja, yours. dankjewel voor de mooie woorden. Ik ben de duurzaamheidscoördinator van dit prachtige college, het Koning Willem I College. En wij zijn inmiddels zover dat die school echt wel een schoolvoorbeeld genoemd kan worden op het gebied van duurzaamheid. Dat wil ik jullie graag laten zien. En dat geeft dan meteen de gelegenheid om studenten aan te geven wat duurzaamheid betekent. Dat wij er niet alleen maar over praten, maar dat we ook echt aan duurzaamheid werken. En dat we er samen iets moois van kunnen maken. Kijk, die school is eigenlijk één groot dorp. Je hebt er een kledingatelier, je hebt de tandartspraktijk, apothekers, je hebt een metaalfabriek, robotica, garages, de hele boel. Tot aan horecaafdelingen toe. Er gebeurt van alles in de gemeenschap. 14.000 studenten, allemaal actieve docenten en hele mooie initiatieven. En in wezen is het gewoon een gemeenschap waarin je het voorbeeld kunt geven over hoe je in de toekomst met elkaar zou moeten samenleven. Zodat we allemaal gelukkig kunnen worden, maar ook gelukkig kunnen blijven. En pas als de school zelf een schoolvoorbeeld is voor duurzame ontwikkeling, dan kan je laten zien en leren hoe je energie en materiaal en voedsel kunt besparen. Als je ze nodig hebt, hoe dat dan duurzaam kan. En hoe je er zo lang mogelijk mee om kan gaan. En je kent de R's wel en zo, die komen hier allemaal in terug. En dit is afgeleid van de trias energetica en materialica. En eerlijk gezegd, ik hou hiervan, van deze definitie. Dit zijn de competenties die we onze leerlingen moeten leren. En natuurlijk met zorg voor elkaar en voor de biodiversiteit. En dan liefst met creativiteit, ondernemerschap en IT-vaardigheden. Nou, dan heb je het hele palet. En voor mijn gevoel staat hier kort en krachtig waar we aan werken. Dat doe je op alle gebieden, dat snapt iedereen wel. Iedereen kent dit wel, de whole school approach, de curricula didactiek, de bedrijfsvoering. Docenten moeten geprofessionaliseerd worden en je doet dat samen met de omgeving. En ja, je moet continu zien te verbeteren. Ja. Maar nou is het mooie, daar kun je je eigen studenten bij inzetten. Want weet wel, in Den Bosch zijn wij het één na grootste bedrijf van de hele stad. Ons ziekenhuis is net iets groter, maar wij hebben 1400 medewerkers. Dus je hebt wel wat te betekenen in die stad. Maar je bent zelf dus één van de grootste bedrijven. En in die bedrijven, ja, dan heb je het over de huisvesting, energie en allemaal andere onderdelen. En daar moet je dus aan werken dat je op al die onderdelen het goede voorbeeld geeft. En een schoolvoorbeeld bent op duurzaamheidsgebied. En daar kun je aan werken samen met je facilitair bedrijf, maar ook met studenten die je kunt inzetten daarvoor. En als je op dit moment kijkt in onze school en je kijkt naar de huisvesting, naar energie, dan hebben wij prachtige gebouwen, maar wel uit 1939. En we hebben al die raampjes dubbel glas moeten maken. Maar het is een heel groot militair complex geweest en we stookten tegen de klippen omhoog. We hadden drie enorme gasbranders en er gaat wat CO2 in de lucht in. Genoeg voor meer dan 300 woningen in Den Bosch. Maar onze directie heeft gezegd, wij gaan duurzaam. Dat is ook onze visie tegenwoordig. We zeggen gewoon, wij zijn duurzaam. Daar gaan we gewoon voor. En inmiddels staan er 36 warmtepompen die ervoor zorgen dat we geen gas meer nodig hebben. Hij heeft 2 miljoen gekost, maar het is nou de manier om alle studenten mee te nemen naar die enorme warmtepompen die er staan. En dan kun je uitleggen hoe je daarmee 40 graden kunt creëren, hoe er nooit meer rook uit de schoorsteen komt en hoe wij zo de trend zetten voor de toekomst. Die oude gebouwen hebben 80 graden nodig, dus gaat het water van 40 graden nog eens een keertje verder naar het hart van de school. Waar de tweede set warmtepompen van 40 graden 80 graden maakt. En daarmee worden de grote oude gebouwen verwarmd. Maar ook weer een reden om daar je studenten aan mee te nemen. De installatietechnici die de zegen van onze maatschappij zijn. Zij zullen het moeten doen. Er moeten zoveel warmtepompen geïnstalleerd worden. De hele tent moet veranderen. En dit zijn de leerlingen die het echt doen. De doeners. We hebben een nieuw gebouw neergezet, wat duurzaam, circulair en flexibel is. En het is heerlijk om je studenten dan uit te leggen waarom dat zo is. Dus je hoeft niet meer saai in de klas te zitten. Je hoeft geen YouTube-filmpjes meer te bekijken. Nee, we staan op, we gaan naar buiten en we gaan even ervaren wat een duurzaam gebouw voorstelt. En we vertellen dan dat het helemaal losmaakbaar is. Dus er is al ontwerp gepleegd in de tijd. Dat is weer wat nieuws. In de tijd ontwerpen. Dus nu al nadenken over wat je gaat doen als het gebouw niet meer nodig is. Het kan helemaal uit elkaar gehaald worden. Je legt uit hoe er met hout omgegaan kan worden.
En we hebben gisteren vernomen dat qua groencertificaten ons hout overeenkomt met €220.000. En dat in de toekomst, de overheid is daarmee bezig, dat je dat in een mindering mag brengen op de rekening van het hout. Nou, dan wordt het helemaal interessant. Wat wij ook doen is oude gebouwen gewoon behouden. Dus we bouwen er een nieuwe school omheen, maar dat betekent dat je dit niet hoeft af te breken, dat je geen nieuwe steen hoeft te gebruiken. Alles is in de materiaalbesparing gegaan en gewoon opgeknapt en opnieuw ingezet. Achter de receptie hebben we de luchtbehandelingskast in de showroom gezet, omdat wij trots willen zijn op techniek. En leerlingen, nou, ik weet niet hoeveel klassen inmiddels al daar langs geweest zijn, zien dat er een warmtewiel bestaat, dat je daarmee 80% van de energie kan besparen, dat je de uitstroom verwarmt en hoe de vloerverwarming eruit ziet. Het is echt een genot om nou in deze school te werken, want je kunt gewoon alle duurzame technieken laten zien. En het is belangrijk, niet alleen voor technici, maar ook voor, ja, voor mensen in de bouw of voor mensen thuis. Want iedereen heeft te maken met luchtverversing en met vloerverwarming in de toekomst en met warmtepomp. We hebben een sedumdak, kunnen we mooi laten zien. In het gebouw hebben we dat we om de 2 meter een wandje kunnen zetten. Dus moet lokaal groter of kleiner, of er moet helemaal geen lokaal gemaakt worden. Dan kan het allemaal. De klimaatplafonds zijn opengemaakt, zodat je kunt zien hoe die de lucht verwarmen of koelen. Hoe je geluid kan dempen met die plafonds en hoe de sensoren ervoor zorgen dat je licht hebt. We hebben schetdaken. Het zonlicht komt nooit rechtstreeks naar binnen. Dit is het noorderlicht waar de zon niet inschijnt. Maar iedereen vindt dat heel erg prettig. Je hebt nooit last van schaduw en zo. En de zijdes waar de zon op schijnt, die staan schuin omhoog. En daar kun je natuurlijk je zonnepanelen op leggen. En we hebben inmiddels een heel arsenaal zonnepanelen liggen. De gemeente heeft gevraagd, alsjeblieft geen meer erbij, want het net kan het niet meer aan. Er liggen meer dan 1000 zonnepanelen. En grote schermen geven aan hoeveel er geproduceerd wordt. En ongeveer een kwart van die locatie kan inmiddels opgewekt worden met zonne-energie. En elk lokaal heeft ook CO2-sensoren. En het leuke is dat je dat als kapstok kan gebruiken om met je leerlingen te praten over de hoeveelheid CO2 in de lucht. Die 800.000 jaar lang onder de 300 was. En toen kwam de mensheid. Wij weten er 420 van te maken op dit moment. Gaat naar de 600 door. En het geeft de grootste broeikasrampen die we kunnen bedenken. We moeten er met z'n allen iets aan gaan doen. Maar het is mooi dat zo'n sensor ook de aanleiding kan geven om deze discussie te voeren. Inmiddels hebben wij niet eens de dubbelglas, maar 3-dubbelglas. En zo kunnen we onze leerlingen ook laten zien hoe we met water bezig zijn. We hebben de mooiste toiletten gecreëerd. Je ziet nergens meer een drukknop of zo. Er zit een sensor in die op warm water reageert en gaat dan pas spoelen. De toiletten zijn natuurlijk uitgerust met bewegingssensoren. En de kranen zelf hebben een sensor, zodat ze alleen maar water geven als het nodig is. Watertappunten uiteraard. En op afvalgebied hebben we ook allerhande leuke gadgets om de leerlingen op een prettige manier te nudgen, zeg maar. Van hoe moeilijk kan het zijn om het afval in de afvalbak te gooien. En soms lopen ze er gewoon langs, hebben ze het helemaal niet door. Maar als je een excursie geeft, dan kun je ze erop wijzen. En dan vinden ze het eigenlijk wel heel grappig. We hebben een horecaafdeling waar we PLA gebruiken. Dus van mais gemaakt plastic, zeg maar. Wat bioafbreekbaar is. Plastic willen we natuurlijk niet meer in de horeca. En in de catering leggen we altijd leerlingen uit dat wij eerst de gezonde producten tonen, dat alle posters gezond zijn en dat de ongezonde producten moeilijker te pakken zijn, niet op ooghoogte liggen, niet bij de kassa. En als ze dat doorkrijgen, dan gaat het misschien nog wel beter werken. Maar zo nutchen we natuurlijk. We hebben een horeca die alles van de streek van het seizoen en biologisch doet. Gaan we dan even uitleggen wat daar de voordelen van zijn. En op mobiliteitsgebied hebben we natuurlijk al de eerste elektrische auto's staan. En het beleid van de school is ook dat voortaan alle nieuwe auto's elektrisch gaan worden. En hiermee kunnen docenten in de spits met de fiets naar school komen. En als ze dan op stagebezoek moeten, dan kunnen ze de elektrische auto's meenemen. En tegenwoordig zijn ze ook altijd weg. We hebben dienstfietsen, zelfs elektrische dienstfietsen tegenwoordig. En de biodiversiteit proberen we te verbeteren. De stoeptegels gaan eruit, we lichten de tegels en we planten
vegetatie. Het begint er allemaal steeds groener en mooier uit te zien. Maar we zeggen ook tegen leerlingen van bouw eens insectenhotels voor ons. Dit is het oude fietsenhok wat ze helemaal omgebouwd hebben tot insectenhotels. En zo zetten we leerlingen in voor onze school. De inkoop laat zien dat zij het serieus nemen. Als we tafels kopen, dan kunnen we ook hele boomstammen naar binnen slepen. Maar we hebben ook tafels van gerecycled hout en zo. En op het gebied van communicatie, wat ook heel erg belangrijk is, je moet ook echt laten zien dat je het serieus neemt, hebben wij tegenwoordig grote banners waarbij we kiezen welke SDG's van belang zijn bij bijvoorbeeld de middelbare horecaschool. Dat hebben ze zelf gezegd, dat dit eigenlijk de SDG's zijn waar ze aan werken. En dan krijgen ze daar banners voor. Maar inmiddels hebben we 200 studenten op pad gestuurd om met alle docenten en met teams en met directeuren te praten over welke SDG's zijn belangrijk, waar kun je nog meer aandacht aan besteden, waar liggen kansen enzovoorts. We hebben een hele mooie inspiration bubble gemaakt, waar de SDG's op staan in een soort wereldbol. En aan de binnenkant staat wat onze school al doet aan bijvoorbeeld armoedebestrijding. Hebben we 160 laptops weggegeven aan studenten die niet kunnen betalen. En zo gaan we alle SDG's af en kun je in die bubbel bekijken hoe de school al het goede voorbeeld probeert te geven. Dus talk the walk, dus niet alleen maar erover praten, maar ook laten zien dat je de handen uit de mouwen steekt en dat je eraan werkt. En inmiddels is de voorzitter van de MBO-raad al langs geweest. De commissaris van de Koning heeft er al in gezeten. En de jongen hiervoor die heeft het gebouwd. Die was meubelmaker, maar dat heeft hij maar 1 jaar volgehouden. Toen ging hij human technology doen. En ondertussen wist hij wel hoe je meubels moest maken. Dus heeft hij dat hele ding gebouwd. En toen onze directie het ontwerp zag, toen zei ze, nou willen we het ook hebben. Dus hier heb je een hoop geld om dit te creëren. En nu kunnen we de SDG's uitleggen buiten de klaslokalen met leerlingen op excursie. En zo kan de school een schoolvoorbeeld zijn. Nog een paar dingen. Je kunt studenten vragen van, creëer eens een theaterproductie over duurzaamheid. Dit zijn onze artieststudenten. En die zijn bezig om iets te maken waar al onze leerlingen naar gaan kijken. We willen SDG escape boxen hebben, zoals ik net de escape room ook hoorde van Haaks Hogeschool. Om op een leuke manier met die SDG's bezig te kunnen zijn. Je moet met QR-codes moet je raadsels oplossen en dan kom je weer verder in de volgende box en zo. Op mobiliteitsgebied vragen we tegenwoordig de junior account managers van ga eens de parkeerplaatsen op en vragen ze aan de docenten waarom komen ze eigenlijk met de auto. Is een elektrische fiets geen oplossing? Zou je die een week willen lenen om eens te kijken hoe dat werkt enzovoorts. Dus dat vragen we niet zelf, maar laten we studenten doen. En op het gebied van catering zijn nou weer andere studenten marketing bezig te vragen van wat vind je van het aanbod en van de bediening en van alles wat er in de catering plaatsvindt. Daar zetten we tegenwoordig steeds meer de studenten bij in. Op afvalgebied hebben we de Avans ingeschakeld. Die hebben een communicatieafdeling. En het is helemaal niet duidelijk dat je in die oranje bakken de plastic flesjes moet gooien. Ze hebben daar veel betere posters voor gecreëerd. We hebben gekeken hoe het afval in de bakken terechtkomt en welke leerlingen het allemaal laten liggen. En daar hebben ze mee gesproken. Dus je kunt gewoon studenten inzetten voor je eigen bedrijfsvoering. En op het gebied van energie hebben we nu dat we eigenlijk ook windmolens willen hebben. Want alles draait daar wel op warmtepompen. Dat kost een bak met elektriciteit. Maar als dat uit de kolencentrales komt, ben je er nog niet. Dus wij zijn nou bezig om circulaire, creatieve, duurzame, leerzame, verrassende windmolens te ontwerpen. Maar we zijn ook echt bezig om er een te kopen. Studenten gaan de windmolen in en gaan praten met de mensen die er verstand van hebben. Dit is afgelopen week gebeurd. En Avans rekent door hoe het allemaal zit. Dus dan tot slot. Je hebt in je hele bedrijfsvoering heb je altijd wel studenten, maar die moeten in wezen stage kunnen lopen. Dus niet zomaar een paar uur besteden aan wat je de verduurzaming van de school, maar ze zouden gewoon 10 weken of zelfs een half jaar lang iets kunnen maken voor de school. En daarom hebben we nou een green office waar leerlingen stage kunnen lopen. En ze maken plantenwanden, afvalbakken, faunatorens, 3D-animaties enzovoorts. En ze vinden het helemaal super. Ze gaan helemaal los en verzinnen zelf ook dingen. Want in 1 keer zag ik dit verschijnen, een grote ideebus die ze zelf in elkaar geschroefd hebben en gelezen gesneden. En die staat nou naast de SDG-bubbel.
Als je ze 3D-animaties wil laten maken, ja, dan kost dat wel wat meer tijd dan normaal. Dus hier hebben ze een half jaar aan gewerkt om de hele school 3D te maken. En dan kun je ook echt met je VR-bril door de school lopen en zien hoe het er in de toekomst uit komt te zien. We hebben al andere filmpjes laten maken die nou met QR-codes te zien zijn door onze leerlingen. We willen nu afvalbakken niet zozeer om te kijken hoeveel erin terechtkomt, maar die bijvoorbeeld oplichten als je er iets ingooit, die een bedankje geeft of zo. En we zijn nou bezig om die met circulaire materialen te maken. En zo heeft de school daar weer profijt van en die leerlingen vinden het allemaal prachtig. We hebben een hele faunatoren gemaakt, want de natuur moet ook de hoogte in. En is dik van de nestkastjes, dan kan je verzekeren dat er al zeker 3 bezet zijn. Mooie bloemen erbij, insecthotel onderin, vleermuisverblijf bovenin. Maar je weet eigenlijk nooit of die nestkastjes bezet zijn. Dus we zijn nou bezig om met sensoren, met lichtjes. Misschien kun je het zien dat het groene lichtje brandt als er een vogeltje in zit. Zover zijn we inmiddels al. En dit is echt van gisteren. We zijn nou met asbakzuilen bezig. En als je nou kunt kiezen tussen Ajax of PSV, kun je laten zien waar je het meest voor bent. Maar het stimuleert leerlingen om een peuk in de afvalbak te gooien, want dat doen ze allemaal niet. Dus zo kun je als schoolvoorbeeld dienen door zelf excursies te kunnen geven en van alles te laten zien. Maar je kunt ook je leerlingen inzetten om de school verder te verduurzamen. Want eigenlijk ben je een soort dorp en eigenlijk ben je het grootste bedrijf in Den Bosch op eentje na. Dus we moeten het goede voorbeeld geven en daar werken we met z'n allen aan. Ja, hoi. Bedankt voor de presentaties. Ik vroeg me vooral heel erg af, ik ben echt net 2 maanden geleden begonnen als projectleider duurzaamheid bij het ROC Midden-Nederland in Amersfoort. En ik vroeg me gewoon een beetje af hoe jullie zijn begonnen en waar en hoe lang jullie nu al bezig zijn. Voor wie is deze vraag? Ja, eigenlijk voor iedereen. Voor iedereen. En ik zag ook een hele goede vraag in de chat. Ja. Nou ja, ja voor alle sprekers. Ook voor iedereen die er is verder. Maar dat lijkt me inderdaad veel. Maar ik zag ook een hele goede vraag in de chat. En daar ben ik ook benieuwd naar. Dus. En dat was de vraag waar je op aanging? Over, ik had er maar eentje voorbij zien komen eigenlijk. Maar hoe het in het onderwijs geïmplementeerd is, denk ik. Hier heeft iemand gezegd. Hoe komt de duurzaamheid tot... Oh. Hoe komt de duurzaamheid in de opleidingen tot uiting? Daar was ik ook benieuwd naar. Een hele goede vraag. Maar dus ook hoe lang jullie bezig zijn en waar jullie zijn begonnen. Oké, ik ga beginnen bij Rob. Ja, Rob was, ja, Rob, jij was de eerste presentatie, dus jou ook de eer om het eerste antwoord te geven. Rob zit al 40 jaar op die school. Ja. Wanneer is die begonnen? 40 jaar geleden. Ik ben 22 jaar zelfs de coördinator duurzaamheid bij ons op school. Met de restrictie van wil je voor de helft zien terug te verdienen. Dus duurzaam MBO Nederland doe ik ook bij. Het is een langdurig proces, maar iedereen kent me, weet me te vinden. Ja, dan is het wel makkelijk natuurlijk. Maar hoe dit in het onderwijs is wel leuk. Want wij hebben heel veel vakken waar het keuzedeel duurzaamheid wordt gegeven. Maar hoe geef je dat nou op een leuke manier? En de vraag is altijd van Rob, kom eerst even langs en leid ze maar eens rond door de school. Want dan hoeven ze niet in de banken te zitten en dat inspireert heel erg en dan snappen ze beter waar ja, dat duurzaamheid gewoon een must is en dat we met z'n allen ook op een positieve manier aan kunnen werken. Dus zo werkt het op dit moment het meeste. Want die voorbeelden die je zag van die mooie school, ja, die staat er pas een jaar. Dus je hebt ook een facilitair bedrijf nodig en je moet flink sparen en je moet een CVB hebben die zegt van ja, wij moeten het goede voorbeeld geven, want die leerlingen zitten langer dan je denkt op die school. En weet je dat heel veel overheidsgebouwen, die zijn allemaal zo duurzaam als de ziekte. Maar je moet die jongelui, die moet je zien te verduurzamen. Daar begint het. Dus ik zou ook zeggen tegen de EU van de 1000 miljard die ze de komende 8 jaar gaan uitgeven. Besteed een paar miljard aan de verduurzaming van de scholen. Want daar begint het. En zorg dat ze daar het goede voorbeeld kunnen geven. Ik vond het een goede vraag waar begin je, want ik moet zeggen Rob, toen ik jouw presentatie zag, dacht ik ook help, hoe komen we daar? Terwijl ik vind dat HVA het best goed doet, maar misschien vanuit het Sustainability Investor Program, waar begin je, wat Bonnie eigenlijk ook heel goed vertelde is, begin vooral met iets. Ja, allereerst mijn compliment aan iedereen. En Rob is natuurlijk, ja, Mr. Duurzaamheid hemzelf in het MBO. Fantastisch werk daar, een voorbeeld voor heel veel mensen. Dat blijkt uit allerlei publicaties, nogmaals, een provisie had.
Ik ben dus heel benieuwd hoe jullie inderdaad in de opleidingen die aandacht voor duurzaamheid en circulariteit zeg maar realiseren. En ik ben ook heel benieuwd, dat is dan Pakian ook van NADO, van hoe jullie de professionalisering van docenten regelen. Hoe zorg je ervoor dat docenten inderdaad toegerust worden en ook ondersteund worden, want dat is het vooral denk ik, ondersteunen. Want ze doen al een heleboel dingen en sommige docenten ervaren dit toch wel, het moet erbij. Tenminste, dat hoor ik vaak. Maar ik ben heel benieuwd hoe jullie inderdaad in de onderwijsprogramma's hier vorm aan geven en hoe jullie de docent ondersteunen. Goed, ik begin gewoon weer bij Rob. Ja, dank je. In de onderwijsprogramma's moet je gewoon een goede vraag stellen. Bij ons de meubelmakers studeren nou af waarbij het ontwerp circulair moet zijn. Klaar. En dan zijn ze daar gewoon half jaar mee bezig. En dat heb ik nog niet eens genoemd, omdat het niet met de school te maken heeft, maar dat doen ze voor derden. De juiste vragen stellen is belangrijk, maar ook als coördinator heb ik heel vaak opdrachten voor studenten. Dan doen ze het voor mij en dan ben ik een externe opdrachtgever en dan is het voor hun net een echt project. En dat betekent dat ik zoveel mogelijk van die opdrachten de school in probeer te sjouwen. Ja, zoals die windmolen. Dat er in het park duurzaam gebouwd gaat worden. In een soort parkachtige setting. En wij hebben gezegd van, kan dat niet autarkisch? Verzin maar eens wat. Ga maar mee aan de slag. Zorg dat energie uit de zomer in de winter gebruikt kan worden. Nou, hoe ga je dat doen? Nou ja, dan gaan ze erover nadenken. Maar het is dus heel vaak de juiste vraag stellen. En zorgen dat de thema's die aan bod komen, dat die een duurzaam tintje hebben. En daar moet je aan werken, ja, dan moet je initiëren. Ja, want daar moet natuurlijk wel draagvlak binnen de organisatie ook voor zijn. Want je kan wel van allerlei vragen stellen, maar als er geen draagvlak is, dan kan spreek ik ook wel een beetje uit ervaring. Zeg ja, prima, maar geen tijd. Nou, steeds meer hoef je er niet meer over te praten. En als je de doelstellingen van de overheid ziet en van de EU, dan willen ze in no time over 8 jaar al op de helft zijn. En dat betekent zo gigantisch veel. Ik geloof dat niemand meer hoeft te leren hoe je een HR-ketel gaat installeren. Want die zijn over 6 jaar volgens mij allemaal weg. Die kun je al nu al niet meer krijgen. Dat is echt waar. Ja. Wat ik nog wel een vraag. Kijk, ik zie best wel een groot verschil tussen de twee projecten die jullie hier uitlichten. Rob, bij jou zie ik echt dat het pand, eigenlijk de fysieke omgeving, ook echt als leermiddel gebruikt wordt. Ik zie dat bij Thijs, bij SAP zie ik dat net iets minder. Ik zie wel dat die betrokkenheid van die studenten er heel erg is, maar ze wel heel vrij in zijn. Ik ben wel benieuwd van wat Rob, stel dat nou andere organisaties nou ook willen. Want je moet een hele sterke band hebben met je bedrijfsvoering. Wil je dit soort dingen voor elkaar krijgen? Ja. Hoe ben jij hiermee begonnen? Ooit de facilitair directeur, daar werkte ik samen mee. En, dus het is toch handjeklap, je moet de mensen kennen. Ja, je moet gewoon vriendjes hebben. Ja. En we hadden een CVB'er die ook op de fiets naar school komt elke keer. En die het ook helemaal ziet zitten om een zo duurzaam mogelijke school neer te zetten. Ja, dan ben je, daar heb je goud in handen. Ja. Maar Rob, niet iedereen heeft een CVB dat ze zulke groene vingers heeft. Ja. Het zo. En ik denk dat Thijs ook wel uit ervaring kan spreken. Bij de HVA is het ook niet zonder slag of stoot gegaan. Misschien Thijs, kan jij vanuit jouw ervaring dan zeggen, stel dat je een CVB hebt dat wat minder intrinsiek gemotiveerd is om na te denken over duurzame ontwikkeling. Wat heb je met CoHVA uit de trucendoos getrokken om toch dat misschien toch wat mandaat of wat als een breekijzer te gebruiken om die verandering, die noodzakelijke verandering, toch in gang te zetten? Want ik denk dat heel veel mensen met hetzelfde worstelen. Wij worstelen nog steeds mee. Maar wat volgens mij interessant bij ons was, is dat het een soort wisselwerking is tussen aandacht creëren voor goede voorbeelden, dat gebruiken om beleid te veranderen. Dus kijk eens hoe fantastisch en iedereen vindt de school nou leuk en moeten we dit niet vaker doen? Ja, dat moeten we vaker doen. Dan goed kijken hoe dat in het beleid landt, zodat dat ambitieus genoeg is. En dat dan weer aangrepen voor nieuwe voorbeelden. En dat is een soort cirkeltje. En nu kunnen we niet meer anders. En een van de dingen die daar heel erg bij heeft geholpen, ja, ik weet dat dit een soort zelf een beklijving is dan, maar is de Sustainable die vrijdag wordt uitgereikt. Want dan kon je zeggen, kijk, we scoren super slecht op deze onderdelen. En dan konden wij als Green Office, die een mooi die rol kunnen pakken, konden zeggen, kijk, dus daar moeten we aan de slag. En ja, je wilt toch, wij zijn Amsterdam, wij willen altijd winnen.
we zijn altijd de beste. Dus dat kan je, ja, dan wil je toch hoog op het lijstje komen. En dan komt er toch wat beweging in. En ik denk dat dat heel erg heeft geholpen. Daarnaast, en daarom ben ik ook heel blij dat Bonnie er is. En dat dat een masterprogram er is. Ik heb geleerd in het onderwijs. Als het beter is voor de studenten. Of als studenten iets willen. Gaan ineens alle deuren open.